Een tijdje is het volgens mij een beetje stil geweest, of niet? Ja, dat klopt. Ik ben er een aantal jaar tussenuit geweest. Ook wel wegens omstandigheden. Maar ja, het bloed kruidt waar het niet gaan kan. En ik wil gewoon weer volledig aan de slag. Dus. Ik heb begrepen dat niemand minder dan Kees Stel een nummer voor jou geschreven heeft. Ja, dat klopt. Ja, die heb ik in de armen genomen. En die heeft een vreselijk leuk liedje gemaakt voor mij. En ik ben er heel blij mee. Onvermijdelijke vraag van een mooie vrouw. Komt er een clip? Die is, als het goed is, vandaag bij TV Oranje gebracht. Dus die is ook al klaar. Ja. We zijn nu eigenlijk al met een idee bezig voor de volgende single. En dat zie ik eigenlijk al helemaal zitten. Dus daar zijn we nu al mee aan het onderhandelen. Volg je TV Oranje ook? Jazeker wel. Ja, tuurlijk. En dadelijk helemaal. Ik ben te boeken via IAM Records tussen Zetogenbosch. En je kan ook kijken op info@astridkoelewijn.nl.